De burgemeester en wethouders in Sluis krijgen al 14 jaar lang te veel salaris. Ik vind dat niet kunnen. Ik vind dat dat nu moet stoppen. En verder in deze uitzending. Hoe komen we van de rivierkreeft af? En Hoek en Kloetingen zijn alweer begonnen. Goedenavond. De burgemeester en wethouders van Sluis krijgen al sinds 2012 meer betaald dan waar ze recht op hebben. Omdat Sluis in dat jaar onder de grens van 24.000 inwoners dook, zou dat een terugval in salaris voor de bestuurders moeten inhouden. Maar dat is nooit gebeurd. Vandaag staat een term centraal die je niet iedere dag tegenkomt, namelijk opklassificatie. Opklassificatie is niets meer en niets minder dan als gemeente je collegeleden, dus je burgemeester en je wethouders, meer betalen dan eigenlijk volgens de regelgeving is toegestaan. Want had Sluis in 2010 nog 24.000 inwoners, in 2012 werd dat getal niet meer gehaald. En dat betekende dat de gemeente van klasse 4 naar klasse 3 zakte. Met financiële gevolgen voor de burgemeester en wethouders. Sluis zag die degradatie niet zitten en liet zich opklassificeren door de provincie. Ze zeggen, wij willen een klasse hoger zitten qua salaris. Het gaat niet om het salaris. Het gaat om wat vind je dat je als gemeente Sluis, in welke klasse vind je dat je thuis hoort qua zwaarte van de opgave. In de opvolgende periodes werd de 24.000 inwonersgrens niet meer behaald. En dat gaat dan meestal per verkiezingsperiode, moet dan in de volgende verkiezingsperiode de collegeleden minder betaald worden. Maar toch bleef Sluis zich maar op laten klassificeren. Maar het is niet bedoeld om als een structurele maatregel in te voeren. De provincie trok in 2022 een streep. Dit is de laatste keer, zo werd gesteld. Om vervolgens weer toestemming te geven. En wie schetst mijn verbazing? Het college van gedeputeerde staten hier in Middelburg, dit is hun bevoegdheid, die hebben het gehonoreerd. Dat is vooral de vraag die u zou moeten stellen, ook aan de gemeenteraadsleden, die massaal gezegd hebben, provincie, ga hiermee akkoord, want we willen hogere salarissen voor onze collegeleden. Opklassificatie is voor mij een ander woord voor zelfverrijking of zakkenvullerij. Ik vind dat niet kunnen. Ik vind dat dat nu moet stoppen, dat opklassificeren. Als het dan toch nog te zwaar is voor dit viertal, ja, hallo, moet je dan meer geld vragen? Of moet je dan misschien beter gekwalificeerde wethouders aanstellen? Maar je praat dan over 4 wethouders, dat zijn substantiële bedragen hè, met pensioenvoorzieningen. Het financiële gat tussen klasse 3 en 4 is voor een wethouder €540 bruto per maand. Exclusief pensioenlasten. Waarom kunt u niet met minder doen? Nou, wij zijn ervan overtuigd als Sluis, onze gemeenteraad heeft daar ook het besluit over genomen, dat de opgaven in ons gebied forser zijn dan in andere gemeenten met een soortgelijk inwoneraantal. Een van de redenen om nu opgeclassificeerd te blijven is dat er mogelijk in de toekomst een advies komt om alle salarissen op te trekken naar de 24.000 inwonergrens. Daarop wachten in een lagere schaal is blijkbaar geen optie. De Sluis heeft dat goed onderbouwd, met een goede aanvraag. We doen dat elke 4 jaar en dat is ook gehonoreerd. Dus ook andere overheden zijn ervan overtuigd dat wij een zware opgave hebben in Sluis. Veren, Borselen en Ruimerswaal hebben ongeveer net zoveel inwoners als Sluis, maar deden tot op heden geen beroep op opklassificatie. Het lijkt erop dat het evenwicht tussen de bestuurlijke opgaves en het salaris van de burgemeester en wethouders daar wel in evenwicht is. Hij hoort hier niet thuis en is ook niet gewenst. De rivierkreeft. In Cereskerken op Walcheren doet het waterschap een proef om de dieren te vangen en zo de soort te bestrijden. Het moet ook antwoord geven op de vraag hoeveel rivierkreeftjes er inmiddels leven in Zeeland. We weten dat die rivierkreeft op verschillende plekken voorkomt, maar we hebben geen idee van aantallen, welke soorten, op welke locaties. Dus daar hebben we nu echt de mogelijkheid voor om daar een beeld van te krijgen. Ze zien er dan misschien klein en onschuldig uit, maar dat zijn ze allesbehalve. Want voor het onderwaterleven, maar ook voor onze oevers en dijken zijn ze desastreus. Door wat ze eten, maar ook door hun graafgedrag. Ze maken kleine holletjes en dat kan sommige dijken zelfs lek maken. Daar hebben ze in Zeeland al ervaring mee. En daarom moet er alles aan gedaan worden om deze invasieve exoot te bestrijden. Maar hoe precies is nog de vraag? Vandaar deze proef met kratten.
Kreeftjes komen daar via een slangensysteem in terecht. En eenmaal binnen, dan kunnen ze er niet meer uit. Sinds de start van de proef in april zijn er al 250 gevangen. Maar dat is nog niks in vergelijking met de vermoedelijke grootte van de populatie in deze vijver. Ik zou eerder zeggen duizenden dan honderden. Die reproductie van die rivierkreeft, in dit geval de marmerkreeft, die is ontzettend hoog. Dus die doet ongeveer 3 legsels per jaar. En dan draagt hij zo'n 200 tot 400 eitjes. Oftewel zo'n 1000 nakomelingen per jaar per kreeft erbij. Het is dan ook een utopie om te denken dat het probleem snel is opgelost. De proef hier loopt nog tot en met april volgend jaar. En op de vraag of je braadpan misschien een oplossing is. Hoeveel heb je er al stiekem mee naar huis genomen om lekker in een pannetje te gooien? Van deze geen, want ik vind ze er niet zo appetijtelijk uitzien. Nee dus. De meerderheid in Provinciale Staten vraagt het kabinet opnieuw om geen landbouwgrond te gebruiken voor nieuwe kerncentrales. Als er in de Paulinapolder wordt gebouwd, verdwijnt er landbouwgrond. Maar de afspraak is juist dat er op industriegrond gebouwd wordt. Er zijn ook zorgen dat er bedrijven bijkomen die heel veel energie gebruiken, zoals datacenters. De fracties willen daarom dat het Rijk ook andere plannen bekijkt. Bijvoorbeeld 1 kerncentrale bij Borselen en 1 bij de Mosselbanken. Het kabinet wil de manier waarop mbo-scholen worden betaald flink veranderen. Scholen in krimpregio's, zoals Zeeland, moeten daardoor ook met minder studenten financieel gezond blijven. Bij Scalda werken ze daar al een jaar mee. Ja, een van de dingen die we gestart zijn is de locatie in Tolen. Voorheen moesten studenten van Tolen voor de opleiding naar Goes of naar Vlissingen. En nu zie je dus inderdaad dat we een locatie hebben op Tolen waar we steeds meer gaan aanbieden. En ze dus inderdaad niet meer naar Middelburg of Vlissingen of Goes toe hoeven. Studenten zien daar zelf de voordelen ook wel van in. Ik denk dat je daardoor ook heel veel van je werknemers behoudt waar je kunt. Want je leidt je studenten toch in de buurt op, waardoor ze ook sneller een baan in de buurt gaan krijgen. Waardoor je toch weer meer je klimaat hier onderhoudt als je het komt op werk en privéleven. De vlag met schooltas hangt al weken uit. En de meeste middelbare scholieren genieten inmiddels van hun zomervakantie. Maar voor 1 groep Zeeuwse leerlingen is de examenstress nog niet voorbij. Zij doen staatsexamen en moeten deze week nog mondelinge examens afleggen. Dit is Sam Alexander Hillebrand, leerling van de Argo in Terneuzen. Al jaren werkt hij toe naar dit moment. Na een maand geleden de schriftelijke examens wacht er deze week de laatste spannende hindernis. Het mondelinge staatsexamen. Dat is eigenlijk redelijk heftig. Want zo verloopt het mondelinge staatsexamen. De situatie, hierna gespeeld met 2 leden van de eindexamencommissie, begint met een presentatie. Hello, my name is Sam Alexander. Daarna wordt Sam ondervraagd. Zo toetsen de onbekende examinatoren niet alleen wat hij weet, maar ook of hij de kennis kan uitleggen en toepassen. Dus veel mensen denken dat wij het makkelijker hebben omdat wij ook nog mondeling krijgen. Alleen wij hebben het niet makkelijker, want wij moeten dezelfde schriftelijke examens maken. Het staatsexamen is bedoeld voor leerlingen die om verschillende redenen geen examen doen op een reguliere middelbare school. Sam heeft autisme en symptomen die overeenkomen met ADHD. Je kan bijvoorbeeld bepaalde hyperfocus hebben. Je kan ook concentratieproblemen hebben. En daarmee biedt het onderwijs heel veel ondersteuning aan. Die ondersteuning stopt niet bij de lessen. Jeroen Bottinga is docent op de Argo en lid van de eindexamencommissie. Uiteindelijk is een diploma een diploma. En of je hier nou een VMBO-T, een HAVO of een VWO-diploma haalt, is hetzelfde en ook evenveel waard als een diploma van het reguliere onderwijs. Toch is het staatsexamen voor veel mensen nog altijd onbekend terrein. Regelmatig hoort Sam dat het makkelijker zou zijn dan een regulier examen, of dat de kandidaten meer kansen krijgen om te slagen. Dat vind ik eigenlijk niet normaal, want niemand heeft eigenlijk door hoe het hier echt gaat. Daar zijn vooroordelen over inderdaad, maar uiteindelijk maakt het niet uit voor een vervolgopleiding of jij op een speciaal onderwijs hebt gezeten of niet. Het staat ook niet eens op je diploma. Terwijl leerlingen van het reguliere examen al weken vakantie vieren, moeten staatsexamenkandidaten juist nu nog pieken. Ik vind dat eigenlijk niet kunnen. Kijk, het is fijn dat we een extra kans krijgen, maar het is eigenlijk helemaal niet leuk dat wij niet de mogelijkheid krijgen om dezelfde vakantie en dezelfde tijden gewoon vrij te zijn. En ook voor de leerkrachten is het anders dan hun collega's. Dat je wel hoort dat ze redelijk het jaar rustig afsluiten en een soort van uitbollen. Nou is dat voor ons niet van toepassing. Wij gaan eigenlijk door en het wordt steeds drukker
tot na de diploma-uitreiking van 9 juli. Dan is het klaar en hebben wij ook vakantie. De wens is duidelijk: ooit tegelijk examen doen en tegelijk de vlag uithangen. En als alles goed gaat, kan ook voor Sam en zijn schoolgenoten eindelijk die vlag uit en begint de vakantie. Met het WK in volle gang lijkt het afgelopen voetbalseizoen voor je gevoel misschien nog niet eens voorbij. Maar voor de 2 beste Zeeuwse voetbalclubs is de voorbereiding op het nieuwe jaar alweer begonnen. Hoek en Kloetingen spelen komend seizoen allebei in de 2e divisie en begonnen gisteravond aan de voorbereiding. Oude bekenden en nieuwe gezichten. Een eerste training voelt als een eerste schooldag en alles begint weer opnieuw. En er moet gelijk vooruitgekeken worden, want de uitstekende resultaten van Hoek in het afgelopen seizoen tellen niet meer. Op de wind van gisteren kan je niet zeilen, zeg ik altijd. Toch vraagt iedereen zich af hoe groot de kans is dat Hoek zich weer met de beste clubs van de 2e divisie kan gaan meten. Ja, dat is lastig. We moeten eerst kijken wat het niveau is van de nieuwe spelers. Van de oude spelers wisten natuurlijk, die weggegaan zijn. Maar oké, laten we eerst maar eens kijken de voorbereiding. En vanuit daaruit gaan we kijken hoe ver we zijn. De coachingstaf is hetzelfde gebleven. Ook als je kijkt naar de staf van de scouting, die hebben ook hun huiswerk goed gedaan. Er zijn nieuwe spelers bijgekomen waar we allemaal heel veel vertrouwen in hebben. En we hopen allemaal dat ze het heel goed gaan doen. De nodige sterkhouders van vorig seizoen zijn ook gebleven. Natuurlijk, zoals in elke ploeg zijn er een paar spelers die vertrekken, maar die gaan terug goed opgepakt gaan worden. Ook boven de Westerschelde wordt er komend seizoen in de 2e divisie gevoetbald met een nieuwe trainer aan het roer. Roy Hendriksen vult het gat dat de naar Quick Boys vertrokken Rogier Veenstra heeft achtergelaten bij Kloetingen in. Al is de vraag voor hoe lang, want het profvoetbal blijft lonken. Als iets interessants voorbij komt voor mij, dan ga ik dat doen. En zo niet. Dan blijf ik hier gewoon 200% mijn best doen. We hebben een mooie groep, een goede groep. Ik ken heel weinig spelers, dus dat is nog leuk. Het is een warm welkom en hartstikke leuk om met die gasten even te gaan voetballen. Een van de spelers die Hendriksen ongetwijfeld wel kent is Steve Schalkwijk, die na 6 seizoenen Hoek nu in Kloetingen is neergestreken. Ja, die 2e divisie is zo onvoorspelbaar, dat hebben we ook met Hoek gezien. Ik zei vorig jaar bij Hoek ook al van, goh, we mogen blij zijn als we van een plek tot 5 tot 10 spelen. En uiteindelijk zijn ze 2e geworden, dus dat is helemaal bizar. Maar wij gaan niet met de broek naar beneden de 2e divisie in, zeker niet. Ja, gewoon met de borst vooruit. Absoluut, ja, we hebben niks te verliezen. Het is de hoogste amateur. Ze zijn vorig jaar terecht ook gepromoveerd in mijn ogen. En nogmaals wat ik zeg, we hebben te veel kwaliteit om weer terug te zakken naar de 3e divisie. De voorbereiding van de 2e divisionisten duurt ruim een maand. Kloetingen speelt op 15 augustus in Amsterdam tegen AFC. En op diezelfde dag ontvangt Hoek op het eigen sportpark de koninklijke HFC uit Haarlem. Het was een zonnige dag met enkele wolkenvelden. De temperaturen liepen uiteen van in Vlissingen 25 graden en in Westdorpen 30. Morgen wordt het overwegend zonnig. De temperatuur is vergelijkbaar met vandaag. Donderdag wordt het wat warmer en vrijdag wordt het op heel veel plaatsen 30 graden. Tot zover Zeeland Nu. In de app en op de site kun je nog zien hoe de verkeersborden langs de Vlaamse snelwegen eruit komen te zien. Het schijnt dat je met die nieuwe borden amper door hebt dat je de grens over bent. Dat zie je dus online. Voor nu een hele fijne avond.